Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil. Je lijkt je in nopjes met je wasgoed. Je lijkt je in nopjes met jezelf. Je lijkt je in nopjes met je blankvloer. Met je mop of in die water staan. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil. Is dit wat je wou geleerd? Is dit wat je wou geweten? Is dit wat je wou gezien? Huwelijk en zolang als ik hier aan die wasstraat hang, zolang als ik hier aan die wasstraat hang, zolang als ik hier aan die wasstraat hang, zal je wasgoed wel gedaan raken, zal je wasgoed wel gedaan raken. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil. Je lijkt je in je nopjes met je wasgoed. Je lijkt je in je nopjes met jezelf. Je lijkt je in je nopjes met je blankvloer. Met je mop of in die water staan. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil. Is dit wat je wou geleerd? Is dit wat je wou geweten? Is dit wat je wou gezien? Huwelijk en zolang als die baba haar niet weggeleerd, zolang als die baba haar niet weggeleerd, zolang als die baba haar niet weggeleerd, schreeuw kunnen bij de zijne, schreeuw kunnen bij de zijne. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil, je kan verkoelen als je wil, je kan verkoelen als je wil. Staan stil. Je lijkt je in je nopjes met je wasgoed. Je lijkt je in je nopjes met jezelf. Je lijkt je in je nopjes met je blankvloer. Met je mop in die water staan. Is dit wat je wou geleerd? Is dit wat je wou geweten? Is dit wat je wou gezien? Huwelijk en